Als je aan Friesland denkt net direct aan schildpadden. Maar toch stiet in het plakje Harkema een enorm opvangcentrum voor deze invasieve wistensoort. Het wie 1988 en Gerard van der Wiek was 8 jaar en kreeg op zijn linie zo'n soort schildpad. Ons zag hier niks aan de hand. Maar al gauw kwam er hier uit de buurt en die zei... Ik heb ook een skillpad. Maar ik ben erop uit, jongen. Wat stond mijn nou? Best, zo Gerard. Zo gauw had hij toen 2 schildpadden. En je viel het al een beetje onkom de hobby waarom het uit de hand, zoals ze dan zeggen. Het bleun net bij 2. We zijn al 24 jaar verder en Gerard zijn hele leven zit in het teken van het verzwargen van deze beestjes. En daarom heeft hij nou een opvangcentrum met meer dan 3.000 schildpadden. We horen hier de schildpadden zeg maar, qua werelddeal binnenkwam. Okay. Dus we hadden bijvoorbeeld Afrikaanse soorten, die hadden een aparte ruimte nodig. En de Amerikanen, zeg maar, die zitten al hier binnenkwam. Nou, dit zijn eigenlijk de verbloemen voor de landschildpadden. Nou, we leren er een beetje in dat het mooi waar is, dan willen we niet boeten. Dus daarom doen we mijn mooie waar, doen we de landschildpadden al lekker naar boeten. Nou, schildpadden die dus echt ziek zijn, zeg maar, die gaan naar de IC. De IC? Ja, klinkt al je krek echt. Ja. Ja. Nou, eigenlijk wil het sinds de dieren zeg maar, die elke dag dus gewoon intensieve zorg nodig hebben. Hè? Dus het zijn medicijn of zelfs dwangvoeden. Dus dat doen we dan hier. Hè? Nou, het mooiste is toch dat je dieren die vaak in een hele slechte toestand binnenkomen, dat je die toch maar een beetje op kan laten kennen. Ja. Dat is eigenlijk de kroon op het werk. Ja, precies. Daar doe je het voor. Ja, daar doe je het voor. Ja. Dit is Beavers. Beavers is een normale bijtschildpad. Alleen nog, ja, hier zelf net helemaal normaal. Oh. Beavers is echt houden als een schildpad in een hoes. Die man had hem ooit als aai gekregen. En had altijd met het beestje op handen zitten. En ja, hij is heel erg onmeesting hecht. En dus Beavers die zit in deze bak. Dit is zijn eigen bak. Als Beavers in een orenbak komt, dan wordt er helemaal depri en dan vindt er niks om. Hier wil alles een beetje in de gaten horen kennen. Okay. En ja, dat is eigenlijk zijn ding waar het ermee bezig is. Maar hoe merk je het dan als hij depri wordt? Beavers krijgt een oren kleur, hier wil niet meer eten. Bloedt alleen nog in een hoekje zitten. En nou, zodra ze hem weer terug doen in zijn bak, dan doet het een oeren en die is weer helemaal happy. Ja. Jongen. Ja, zagen ze dus ik al hier weer hun eigen karakter. Ja. Dan mag je dan al helemaal met managen. Ja, dan mag ik weer zien van hoe die weer in kan zitten. Ja. Ja. De schildpadden komen uit het hele land. Joet komt er een lading binnen vanuit de regio Rotterdam. Al die schildpadden worden geregistreerd, weegt, inenten, chipt en checkt. Nou, we zoeken altijd even naar de conditie van de schildpad. Nou, dus juist dat deze al heel meger is. Het onderschild is helemaal beschadigd. Dus deze die had al heel wat beleefd in de natuur. Oké. Nou, ik geef hem invoeren in het systeem. Deze is van in Rotterdam. Rotterdam? Ja. Kun je nou een schildpad in Rotterdam vinden? Ja, in vooral grote steden, zeg maar. Dat is juist gewoon volle meer dumpen. Dan ben je volle meer meesten. Dus het is volle geconcentreerder. Dus daar is juist eigenlijk dus juist het meeste dumpen. Vaak in stadsparken, parken en zulke dingen. Oké. Ja. Als de incheck klaar is, kunnen de schildpadden nog net bij de rest geplaatst worden. Ze moeten eerst 2 weken in quarantaine om de verspreiding van ziektes voor te komen. Maar hoe kennen het dan dat mensen op een gegeven moment een nocht hebben van schildpadden? Ja, nou ja, als je echt zoals naar de soorten, de invasieve soorten, dat zijn eigenlijk soorten die vrij groot worden. Dus als je ze goed horen wordt, dan mag je elke keer naar je bak kepen. Want toen zet ze in een nieuwe bak, dus je wordt weer een stuk groter en weer een groter. En eigenlijk zit daar de commercie daarin. Dus toen kepen ze een schildpad voor een paar euro. En vervolgens kerst jarenlang maar bakken kepen, voer, pompen, lampen. Nou, en dan op een gegeven moment ben je meestal er flauw van. Vier ik net dat een schildpad misschien wel 40 jaar meegeeft. En het wordt vaak voor bank gekocht. Nou, dat is even leuk. Dus eigenlijk is het idee van, begin er gewoon net om. Want uiteindelijk, de meeste mensen doen het toch weer voort. Ja, dat vies toch eigenlijk.
Ja. Van, alsjeblieft mensen, keep je net een schildpad. Nee. En dat komt omdat ik gewoon de orenkant van het verhaal zie.